Even links, ik afleg. Mag hoor die. Nou, dat had ik niet juist niet gezegd. Dat was goede film. Ga maar rechts, Kijk rechts. 10 seconden. Dat is nog. Ja. Kijk. Ga maar rechts, kom maar. Zo te leren die keer dan, hè? Ja? Slecht voetbal, waarschijnlijk. Ja, blijkbaar. Snap je dat ik motor op bij? Dus, dat is een hard, ja, dat is die. Kijk. Dik is het. Spring af met wie pak. Wat vervolg even links. Leuk, hè, dat is toch kwaad. Rechts zo. Links vliegen. Geen Marco. Rechts zo, Marco. Ja, hè. Dikke twee. Die nog een beetje dieper dan karakter 2. Ze zijn moe, want het te lang heeft.